Sokkenballen, maar hamburger, mayonaise en gebakken siepeltjes en things. Een rare combi. Een beetje een gekke combi, maar ja, hij pakt verdomd lekker uit, moet ik zeggen. Ja. Ja, de viral burger hè, van de Snackspert. Er waren iets van 3 mensen die mij een bericht stuurden van... joh, heb je dit gezien? Een smashburger op een suikerbollen. En toen dacht ik van, nou, volgens mij gaat dat wel werken. Dit is een nieuw fenomeen, schiet het. Als ik dat je het even zit. Siepels, samurai saus, 2 smashburgers en 2 plakjes cheese. Ja, dat is mij eigenlijk wel. Mooi zoekenbal natuurlijk. Waanzinnig. Dan hebben we toch eindelijk eens een keer een snackje wat een beetje dichtbij is. Het is vooral een beetje een hype ding, dus ik denk van nou, die mag ik proberen. Ja, heerlijk. Ja, oprecht. Ja, zoet, zout, perfect. Die suikerbollen is zo vet en zo vol van suiker. Het is klef. En als een hamburger klef is, dan is het heerlijk om te eten. Dan kwam dus krek allemaal een sticker wat zoekenballen ontzetten. Ken je met nog wat om? Ja, nou ja, we hadden wel iets verwacht, maar ja, het loopt in één keer storm. Maar het was gewoon een en al vettigheid, wat gewoon ontzettend lekker was. En je stiet die, de echte zoekenballenburger. De Snackspert, hier moet ik al even testen, maar bij Sim moet ik één testen. Lekker. Heb je dit ook al gegeten? Is dit normaal hier in Friesland? Ik zeg jongens, ik ga hem toevallig morgen halen. Dus ik heb nu ook voor de keukenjongens 3 stuks, 3 frietjes en 3 Red Bull suikervrij om te compenseren. Lekker genieten van. Ga knallen. Is dit dan ook een voorteken dat er misschien wat meer snacks in Friesland te vinden zijn voor jou? Ja, nou ja, zeker. Want elke provincie in Nederland heeft gewoon zo zijn eigen snacks. Ik ben voornamelijk benieuwd naar nog meer parels in de regio. Nog meer parels in Friesland.